De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u, Christus. De twee leerlingen wat er onderweg gebeurd was en hoe Jezus door hen herkend werd aan het breken van het brood. Terwijl ze daarover spraken, stond hij zelf plotseling in hun midden en zei: Vrede zij u. In hun verbijstering en schrik meenden ze een geest te zien. Maar hij sprak tot hen: Waarom zijt ge ontsteld en waarom komt er twijfel op in uw hart? Kijk naar mijn handen en voeten. Ik ben het zelf. Betast mij en kijkt. Een geest heeft geen vlees en beenderen, zoals ge ziet dat ik heb. En na zo gesproken te hebben, toonde hij hun zijn handen en voeten. Toen ze het van vreugde en verbazing niet konden geloven, zei hij tot hen: Hebt ge hier iets te eten? Ze reikten hem een stuk geroosterde vis aan. Hij nam het en at het voor hun ogen op. Hij sprak tot hen: Dit zijn mijn woorden die ik sprak toen ik nog bij u was. Alles moet vervuld worden, wat over mij staat in de wet van Mozes, in de profeten en in de psalmen. Toen maakte hij hun geest toegankelijk voor het begrijpen van de schriften. Hij zei hun: Zo spreken de schriften over het lijden en sterven van de Messias en over zijn verrijzenis uit de doden op de derde dag. Over de verkondiging onder alle volkeren, van de bekering en de vergiffenis der zonde in zijn naam. Te beginnen met Jeruzalem moet gij van dit alles getuigen. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, als ik dit evangelie hoor, dan krijg ik altijd een glimlach. Dan zie je dat zo voor je ogen, zie je dat gebeuren. Dat die twee dat aan het vertellen zijn in die ruimte. En dat Jezus daar in één keer binnen staat en dan, oh, daar is hij. Of in ieder geval, wat gebeurt er nu? En dat Jezus dan zo kijkt van, ja, wat zitten jullie mij nou aan te kijken? Ik ben het zelf. En dan laat hij die handen zien en dan tilt hij zijn voeten op. Lijkt mij dan zo. Dus eigenlijk, en dan kijkt hij naar die gezichten en dan ziet hij zo van, ja, dit is het nog steeds niet. Waarop hij op een gegeven moment dan zegt van, nou, dan geef me maar eens wat te eten. Het is eigenlijk een beetje een humoristisch tafereel wat zich daar afspeelt. En ik denk ook dat die Jezus tot de conclusie is gekomen, daar gaat hier iets mis in deze ontmoeting. Omdat ze hem niet herkenden. En dan volgt er iets heel belangrijks. En dat is niet alleen voor die leerlingen, dat is ook voor ons, want wij zijn ook leerlingen. Dus dat geldt voor alle leerlingen van Jezus. Ook vandaag de dag, ik hoop dat u ook bij die leerlingen hoort. Dan staat er zo mooi, en toen maakte hij hun geest toegankelijk. Ja, als hij dat nou vooraf had gedaan, ja, dan was dat zo'n ontmoeting geweest zo van, oh, daar hebben we hem en het is allemaal bekend en het is allemaal zus en zo. Maar zo ging het dus niet. En dat is interessant, want daar zit ook een stuk tijd in. Een stuk wat uitdrukking geeft dat God geduld met ons heeft. Hij laat ons eerst eens eventjes in dat ongewisse, om vervolgens dat wij tot de conclusie komen, we kunnen niet verder, en dat hij dan te hulp komt om die geest van ons toegankelijk te maken. Daarover schrijft een Benedictijn, Zacharias Hayes, maar een heel kort stukje, het zijn maar 5 regels. Overal waar mensen God en zijn liefde op het spoor zijn, daar is de kerk. Het is noodzakelijk dat ook als de meningen over
individuele kwesties uiteenlopen, dit de fundamentele boodschap van God is en blijft, dubbele punt, Hij is aanwezig. Hij draagt, Hij steunt, Hij bemoedigt. Wie Hem wil vinden, moet mensen zoeken. En dan doet Dietrich Bonhoeffer daar nog een klein schepje bovenop. Christus is niet in de wereld gekomen opdat we Hem zouden begrijpen, maar opdat we ons aan Hem zouden klampen. Zodat we ons eenvoudig door Hem laten meeslepen in het onzagwekkelijke gebeuren van de opstanding. En daarom, goede vrienden, wens ik u een fijne zondag. Ik bid voor u om bescherming, om kracht, geduld en wijsheid. En als God leeft, tot de volgende keer.